Na 5 megere jaren zit er weer groei in de watersport. Er zijn meer hierboten boekt als oren jaren en ik de zielskwallen krijg het drokker. Dat meldt het netwerk van watersportbedrijven Varen in Friesland. Troch het mooie waar bij mensen ik jedder het wetter opgien. De provincie stekt meer geld in Frieske ondernemings. Er is in totaal 18 miljoen euro beschikbaar voor goede plannen van ondernemers die geen lening van de bank krijgen kunnen. Het geld komt uit het provinciale project Werkje van Friesland, dat mij nu aan geld betellen wordt. Bouwbedrijf Jorritsma uit Bolzet maakt geen 30 mensen die in Jan. Het UWV had er geen toestemming van doen, omdat Jorritsma te volle werk uitbesteget aan externe bouwers. Jorritsma moet zijn eigen mensen aan het werk zetten, is de conclusie van het UWV. Bij basisschool De Vlecht in Lippenhuizen is van de morgen uiteindelijk maar de hemel wieken. Wethouder Wietse Kooistra van Opstelon liet de squal bij Sjen hoe ze afval skierde matten. Daarna ging de band zelfs op pad met jiskepoeden en afvalprikkers. Er zit een hudde wien, joe nog een buiken, vannacht droeg. De temperatuur is 3 of 4 graden. Morgen zinneskin waar, 10 of 11 graden en er zit een stevige wind uit het noordwesten.